De Hoge Platen in de Westerschelde. 1800 hectare aan zandbank vlakbij Breskens. Een beschermd natuurgebied vanwege de vele vogels en zeehonden die hier vertoeven. Kijk, de zeehonden liggen nu daar op de zandplaat. Als ik het zo in de gauwigheid tel, dan hebben we er een stuk of 27. En langzamerhand krabbelt dat dus op, hè. Het worden er meer. En dat is maar goed ook, want sinds de jaren 60 is de zeehond een beschermde diersoort. Het ging zo slecht met het dier dat ze bijna niet meer voorkwamen in de Zeeuwse wateren. Sinds de jaren 15 neemt de populatie weer toe. Ergens anders op de wereld dan is een haai en een orka een grote vijand van die dieren. Maar hier zijn wij, de mensen, gewoon de grootste vijand van de zeehonden. En dat is precies de reden waarom Stichting Het Zeeuws Landschap een extra oogje in het zeil houdt. Bij warm weer en in de weekenden zijn er recreanten die te dichtbij komen. En juist nu heeft de zeehond zijn rust nodig. Die zeehonden die werpen in de maanden juni, juli jongen op de plaat. En dan hebben ze hun rust nodig. De rust hebben ze nodig voor het werpen van de jongen en ook voor het zogen van hun jongen. De stichting adviseert daarom op minstens 100 meter afstand te blijven. Ook mag ze boetes uitdelen, maar dat gebeurt niet vaak. Ze gaan vooral het water op om recreanten te waarschuwen.